Yo mensen, weer tussen de likes, ga ik kaal. Ik ben kaal. Oké, ik heb kort. Mensen, het is kort, niet kaal. Ja, ik dacht van, ik wil even weer wat haar eraf. Want ik ben even klaar met het lange haar. Dus ik dacht van, we gaan even weer gewoon een stukje eraf. Nieuw 15 december, new me. Ik had gisteren trouwens ook een kort haar, dus ik weet niet wat ik zeg. Mensen, mijn weekend leak. Jullie weten, ik heb gezegd van, dit wordt mijn weekend dat ik Elite 2 ga halen. En ik hoop echt dat het gaat lukken, maar ik ging dus 9-1. En 9-1 is prima. 9-1 is prima. Niks mis mee. Toen ging ik gisteravond moest ik even spelen. Want zondag heb ik dus, zoals ik had verteld in de video van gisteren, heb je het niet gezien. Check hem dan zeker. Dit is mijn tegenstanders team. Wel aardig. Ja, wel aardig. Café de Klok. Oké. Leuk. Maar ja, zoals ik gisteren heb gezegd, ja, had ik dus zondag opname uit de bank. Dus ik kan zondag niet spelen. Dus ik moet, vandaag is het zaterdag, moet ik 18 potten doen. Gisteravond wilde ik nog even spelen. Dan ging ik 9-2. En toen was ik tilt en dan ging ik nog een keer spelen. Ja, dat moet je gewoon niet doen. Dat moet je gewoon niet doen. Het is echt de belangrijkste regel als je FIFA-speler bent. Ga niet spelen als je boos bent. Gewoon het allerbelangrijkste. Is gewoon letterlijk niks belangrijks dan dat. Maar ja. Ik had dikke scheid. Dus ik besloot het wel te doen. Ja, toen kreeg ik dikke roze. Ja, toen was ik echt na, jongen. Oh. En toen ben ik echt trillend in mijn bed gaan liggen. Ik was zo boos. Maar mensen, wil je nou zien dat ik mijn laatste Poyos Weekend League doe waarin ik Elite 2 ga halen? Hoop ik. Doe dan zeker een duimpje omhoog op deze video. En op het moment dat nu de vorige video online komt, dit meen je niet. Op het moment dat ik dit opneem, komt straks de vorige video online. En dan kan ik zien welke dingen jullie zeggen die ik moet halen, welke speler. Ik zal ze denken, hè. Op het moment dat ik Neymar in vorm verkoop. En gewoon normale Neymar haal. En ik doe dat ook met Mbappé. En ik verkoop ook Petit. Dan kan ik misschien wel Vieira halen. Dat is best wel ziek, toch? Oh, nee! Oh, klote! Eén ding is zeker. Ik moet deze pot winnen. Anders is deze weekend echt verpest. Een 9-4, dat is ongelooflijk. Ik moet nu eigenlijk oprecht moet ik nu 18-3 gaan. Zoals ik altijd doe. Dan is er echt absoluut geen man overboord. Maar ja, ik ga altijd 18-3. Petit! Oh, weer paal. Lekker rebound. Heerlijk. 1-0 voor. Lekker. Goed. Lekker Neymar. Neymar goed bezig, jongen. Neymar, ja, het is wel lekker hoor, die inform. Dit is wel echt een heerlijk speler. Maar ja, kan ik dus in plaats van Petit kan ik dan Vieira halen. En dat is natuurlijk, ja, ik weet niet of dat een enorme upgrade is, maar het lijkt me wel. En ik kan nu, zou ik ook eventueel Blanc kunnen verkopen en Prime Ferdinand kunnen halen. Want die gebruiken echt veel meer mensen dan Blanc. En denk ik van, ja, waarom? Ja, dan denk ik van, ja, geen idee eigenlijk. Het nadeel is, het is gewoon zo duur nu om mensen te upgraden voor mijn team. Maar ja, de mensen die ik wil zijn echt Icons en Cristiano Ronaldo. Maar Cristiano Ronaldo is 2,4 miljoen. Wat ik ook kan doen is Griezmann verkopen en allebei de inform dingen van Neymar en dingetje. En dan kan ik 91 Griezmann die Champions League kaart kopen. Dat is op zich ook wel lekker, want die lijkt mij ook wel goed. Die was gewoon voordat hij geüpgraded werd, want hij werd geüpgraded, nou dat was het, gisteren. Oh, moet hangen jongen. Daar werd hij geüpgraded. En voordat hij geüpgraded was hij 2,6 miljoen. Mensen, hoor je dat goed? 2,6 miljoen. Gewoon omdat iedereen high was voor die upgrade. Toen kwam die upgrade en toen ging hij 1,5 miljoen naar beneden. Nu is hij 1,2. Ik zal tegen Rutger Veenstra. Rutger, als je van me wint, zou ik niet fijn vinden. Maar ik ga van jou winnen, Rutger. Het spijt me. Spijt me. Oh ja, Rutmer. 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 Wat is dat nou weer voor naam? Heet het nou weer Rutmer? Niks tegen de mensen die Rutmer heten. Jullie ouders hadden vast een goede reden om je naam te verzinnen, maar ze waren waarschijnlijk wel dyslectisch. Geintje, geintje, niet uit. Op Petit. Heerlijk balletje. Petit, doe maar, jongen. Ah, slecht. Ik weet niet wat het is, maar Petit gaat zoveel mee naar voren de laatste paar potten. Op zich vind ik het niet erg, want hij doet het wel aardig. Maar aan de andere kant, ja, je kan ook gewoon achterblijven. Petit is op zich ook geen overbogen luxe of zo. Het is niet alsof ik nou geen doelpunten tegen krijg. Griezmann! Ah, oh, jongen, ik heb deze man. Ik heb deze man echt al. Ik ben echt al over this guy. Maar ik score me die 2-0 niet, man. Oh, en dan weet je wat er gaat gebeuren straks. Ja, je weet het allemaal. Ik kan eigenlijk het best wel switchen naar de volgende. Naar de volgende scène dat hij scoort. Ik heb zoveel kansen. What the fuck? Yes! 2-0. Ik bedoel dat natuurlijk. Schoten. Neymar heeft al 5 schoten. 5. Weet je hoeveel het is? Dat is 1 meer dan 4 en 1 minder dan 6. Trouwens mensen, ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Doe het dan zeker. Dan kan je beneden. Abonneer even. We hebben bijna 250.000 abonnees. Oké, dat is niet helemaal waar. Ik voel mezelf een beetje een oogstblokker met dit kapsel. Mensen, ik heb nu geen gel in. Want ja, ik moet even deze video opnemen. Ja, ik heb geen tijd om gel te doen. Want ik moet 18 potjes wiegelijk doen vandaag. Maar maak je... Oh mijn god, check dit. Dit is echt 15 schoten, 11 goal. Hij heeft gewoon 0 schoten goal. Maar in ieder geval, wat ik wou zeggen. Ik moet 18 potjes doen, dus ik heb geen tijd om gel te doen. Maar dan lijk ik wel minder op een doorgesnoven oostblokker hoor. Als ik gewoon gel. Trouwens, niks tegen doorgesnoven oostblokkers. Het zijn vast hartstikke aardige mensen. Ik wil eigenlijk even die 3-0 maken, mensen. Want je weet het, met 2-0. Kijk, 2-0 is prima voorsprong op zich. Daar is helemaal niks mis mee. Eigenlijk, als je elke wedstrijd met 2-0 voor staat, is wel lekker. Als je daarmee begint of zo. Maar 2-0, op het moment dat iemand 1 goal scoort, dan kan je gewoon echt rustig wat IAA's meekrijgen. Je tegenstander. En dan ben je gewoon de Sjaak. Want dan staat het namelijk 2-2. Als hij de 1 heeft, ja. Dat bedoel ik. Dus het is even van groot belang op dit moment. Dat wij even die, ja, die 3-0 gaan maken. Ja, dat komt eigenlijk wel neer. Als ik het zo even mag, ja, zeggen. Ik heb trouwens die Mertens dus. Die is best goed. Die kan wel wat. Hoppakee, hop. Tikkie. Oh, nee! Scheidsie! Lekker! Heerlijk penalty uitgelokt. Lekker zeg. Hij is duidelijk tilt. Maakt niet uit. Ben ik alleen maar blij mee. Hier komt de 3-0. Hij is gewoon rustig afgelopen. We hebben een stapje. We nemen de aanloop.
We gaan langzamer lopen. Misschien om linksonder. De paal, uiteraard. Tuurlijk, joh. Ja, de paal. Logisch. Logisch, logisch, logisch. Ja, nee. Nee, terecht. Nee, logisch. Hij heeft 96 penalties, Suarez. En hij schiet op de paal. Nee, lekker is dat. Nee, mooi. En de counter is in je tegenkoortje? Ah, dat net niet. Nee, oké. Jee, spaar me nog vandaag. Dankjewel, jee. Top van jullie. Ja, nee, ja, wat heb je aan 96 penalties als je de bal op de paal schiet? Lekker. Hoppakee. Hop. Hey, ja. Hey, ja. Hey, Neymar Junior. 3-0. Goal. Lekker hoor. 3-0 mensen. Easy win. Eerste potje is binnen. Laten we nu nog eentje winnen. Dan ga ik 11-3. Is nog steeds heel slecht. Ik moet 18-3 gaan. Dan heb ik er weer vertrouwen in. Want 18-3 mensen. Dat is altijd mijn knelpunt. Vanaf dan. Als ik 19-3 ga. Dan heb ik mijn beste weekendleague ooit. En we hebben gewonnen. Let's go. Op naar potje 2. Let's go. Potje 2. Mensen, potje 2. Daar gaan we dan. Dit is mijn tegenstander team. Geen Cristiano Ronaldo. Oké, dat niet. Wel twee icons. En die 93 Hazard. En die 96. Hij wel die 70 Mahrez. Die kan er geen reet van gelukkig. Dus daar hoef ik niet bang voor te zijn. En wat gaat die op dit moment 3 keer scoren tegen mij? Ja, en wat heb ik het ook verdiend? Ja, zeker. Ja, zeker. Zeg maar ja, zeker. Ja, zeker. Even winnen dit potje. Even gewoon easy winnetje. Dus weer een KSI fanboy, want hij heeft het KSI logo. Het is natuurlijk niet echt KSI logo. Voor mij is dat het logo van IJsland, als ik het goed heb. Nu door, nu door. Daar gaat MLP. Daar gaat MLP. En wie loopt er mee? Ja hoor, het is Griezmann. En de bal is te kort. Nee, daar komt die. Griezmann, 1-0 na 4 minuten. Lekker. Easy goaltje. Lekker mensen. We gaan voor die 19-3. Uitstekende counter. Heerlijk uitgevoetbald. Hij heeft Zola in de spits staan. En Hazard op cam. Ik denk dat Hazard wel een aardige cam is trouwens. Maar ja, natuurlijk niet zo goed als Antoine. Ik ben eigenlijk spits aan Griezmann. Wat is die goed? Hoppa. Mahrez is natuurlijk weer totaal niet bij de bal. Ja, die kan er echt geen reet van. En iedereen zegt dat hij er wel wat van kan. Heeft zeker nooit hoger gehaald dan brons 2. Oh, hij is iemand die niet met zijn verdedigers loopt. Mooi. Maar dat weten we. Gaan we lekker dribbelen. Gaan we lekker heel irritant dribbelen. Ah, daar gaat Mahrez. Nou, die raakt sowieso de bal kwijt. Ah, wat een kutpaas. Ze hebben zo'n vervelende paas op Zola dat Zola meteen de bal kwijt is. Oh, die Mahrez kan echt. Oh, oh, oh. Griezmann, goed. Neymar, goal. 2-0. Neymar, lekker. Easy. Easy, wat is Neymar? Ik ben een hyena. Nou, ik weet niet wat deze man aan het doen is. Lekker aan het rondtikken. Ja, blijf maar lekker tikken, jongen. Blijf maar lekker tikken. Ja. Blijf tikken. Ja, goed. Mahrez aan de bal, bijna de bal meteen kwijt. Ja, logisch. Het is Mahrez. Oeh, dit is wel een mooie aanval. Goed. Ja, dit is echt weg. Hop. Oeh. Oh. Oké, hij owned me daar. Maar ja, dat maakt geen reet uit, want hij zit er niet in. Kom, winnen Griezmann. Want dit is die event goed, jongen. Wind komt hij wel naar left, right en center. Scheidsie! Mag het allemaal op een voetbalveld? En dan gaat, hop, Suarez. En dan Suarez met de voorzet. En dan is het 2-3-0 al. 3-0. Ja hoor, tuurlijk. MLP doet het gewoon rustig hoor. Heerlijk voorzetje. Is 3-0. En tegenstander is weg. Dank u. Plakken we nog een derde potje achteraan. Want dit potje was maar heel kort. Ja, laten we nog een derde potje achteraan plakken. Want dan gaan we meteen, als ik win, gaan we echt heel lekker. Dit zijn lekkers. En ook gewoon zo'n tegenstander die ook niet gaat lopen zeuren. En vervelend gaat lopen. Gewoon wegwezen. Ja, goed zo. 3-0 is gewoon genoeg geweest, groot. Voeg die 400 Division Rival Points. Face kan beginnen. Want dat derde potje is binnen. Hij heeft alleen maar special cards. De keeper na. Oh. Hij zal die Futmus kaarten gedaan. Die hier best wel nice uitzien, vind ik, met het sneeuw. Hij heeft die Torreira en Zaha. Ik weet niet of die heel goed. Zo, heeft die. Oh. Hij heeft die geüpgrade Aguero. Hij heeft wel een team hoor. Smerig. Kijk, hij heeft wel een smerig team. Dus ik moet even goed concentrated spelen. Ik heb dan wel een cheeky 4-bar gezien. Dus ik weet niet of ik daar heel blij mee ben. Nou ja, sowieso niet eigenlijk. Suarez goed en nu door. Heerlijk tikkie. Ja, ik ben vastgehouden. Scheidsie. Kokosnoot 1. Kokosnoot 0-1. Om precies te zijn. Jongens, ik speel tegen Kokosnoot 0-1. Soms vraag ik me echt af van die goede naam. Hoe kom je dat erop? Zou je dan net zoals Kokosnoot hoofd in Net Survival Gids ook zijn hoofd hebben? Ik weet niet. Kennen jullie Net Survival Gids? Dat was zeg maar mijn. Toen ik 14 was of zo, keek ik dat veel. Dat is best wel lang geleden. 6 jaar geleden. Ik weet niet of dat überhaupt nog op tv is. Maar het was echt een goede serie op voor mij Nickelodeon en zo. Echt good shit. Oh, kut. Ik sta 1-0 achter. Klote man. Ik word helemaal weggetikt. Man, Zaha score, hoe kan dit nou? Ja, leuk man, echt. Heb je 2 minuten gedaan voor een fucking uittrap. Om dan die bal alsnog fucking hard naar voren te schieten. Wint hij hem ook nog. Ja, dit is onterecht hoor. Je moet je iemand niet voor belonen, vind ik. Oh mijn god. Nee, ik ga de ping op. Nee. Oh mijn god. Hier wordt toch helemaal niet goed van. Even serieus. Weer scoort weer die Zaha. Hoe kan dit nou? Hij heeft 78 shooting en die schiet die bal bijna door het net heen. Ongelooflijk. Kijk, kom even kopje erbij, jongen. 8-0, 2-0 achter. Ja, en ik weet niet wat het is, maar ik kom gewoon niet door zijn verdediging. Alles lukt bij hem, jongen. En mijn team speelt echt wel alsof ze kak in hun broek hebben. Komt door die 4-bar. Mooi, kan ik daarop blamen. Misschien is dat wel zo. Misschien voelt het daarom gewoon zo traag. Waar is het gebleven? Gewoon dat je lekker vroeg was. Een heel team met special cards had. Dat je gewoon niet kon spelen. Dat je gewoon zoveel handicap had op Suarez. Jammer. Waar is dat heen?
Dat waren de mooie tijden. Dat je gewoon je favoriete team had gebouwd. Dat je gewoon gepakt werd door een team van 20k. Dat was echt mooi. En dat je dat hele team dat je letterlijk één potje geleden gebouwd hebt, weer verkoopt met 150k verdiend aan tax. Dat waren echt goede tijden, man. Kijk wat er nu van gekomen is. Oh, wat is dit nou voor paas? Mbappé, je bent echt blind of zo. Weer counter. Ik weet niet waar mijn verdediging is. Oh, goede paas ook nog. Oh, en rijdt nog weg. En scoort gewoon 3-0. Oh, maar ik krijg gewoon een jantje. Ik krijg hier gewoon een jantje, mensen. Oké, ik ga even mijn andere opstelling doen. Ik heb nu aanvallend heb ik een andere opstelling staan. Misschien werkt dat beter. Want dit gaat toch niet heel lekker. Maar ja, hij draait toch wel heel makkelijk weg. En mijn keeper loopt ook niet. Terwijl ik zeker op dat loopt omdat mijn keeper drukte. Maar ja, die vierbar, hè. Dat doet hij dat soort dingen niet. En ik heb geen idee of het daarmee te maken heeft. Maar ik vind het wel vervelend. Laat het daarop houden. Hoe kan het nou dat ineens mijn spelers nergens tussenkomen? En kijk nou! Kijk nou, wat is dit? Ja, dit is goed. Boom, lekker Mertens. 3-1. Kom op, het kan gewoon nog. Hij ging lopen met zijn keeper. Ik zag het, want hij dacht, ik ga finesse. Nee, ik dacht, ik doe een lekker ander hoek. Nee, maar is goed. Het is lekker afgemaakt, hoor. Mertens die is best wel klinisch als hij op het doel afgaat. Ik heb wel nog een basic chemistry gesteld, want dat is echt dom. Want ondanks dat hij maar met weinig chemistry erin komt, is het wel gewoon dom om basic. Want basic, dat krijg je echt helemaal niks van. Zo, ja, hij loopt met zijn keeper. Oké, moet ik even letten. Dan ga ik ervoor. Oh. Ja, nou zijn we 3-2. Echt uit niets, dit doelpunt ineens. Nog eentje, mensen. Nog eentje. Dit kan gewoon. Ik zweer het je. En dan hebben we echt een heerlijke comeback neergezet van 3-0 achter, waar ik helemaal afgemaakt werd naar 3-3. Eén doelpuntje, kom op. En dan even geen goaltje tegen krijgen, meteen naar de afval, want dan ben je ja, niet blij. Slecht. Dit is slecht? Ja, heb ik zulke ballen weggegeven? Kom op, hé. Ja, komt hij door. Ja, ik ga het nu missen. Nee, natuurlijk niet. Ja, hij komt weer één keertje uit en scoort, ja. Klote! Oh, mijn slechtste weekend die ik ooit dit, mensen. Denk je dat het nog wat goeds gaat worden? Tot die vierbar. Maar ja, ik liep weer met mijn keeper, maar hij doet het gewoon weer niet. Ah, paal. Nice. Ja, nee, nice. Schiet ik op de paal. Nee, leuk. Leuk spel dit. Spelers aanroepen. Ja, aanroepen. Kom, spelers, kom. Kom, want we gaan dan even nog snel die half minuut rekken. Yeah. Word je niet goed van. Ah, goed voor jou, zeg. Goeie paas. Oh, diep en hard weg. Hard weg schieten nu. Ja, hard weg. Ja, goed. Goed voor jou. Ah. Oké, mensen. Ik heb verloren. Ik bouw hier. Ik ga nu 11-4. Gaan we kapot. Als ik zo doorga, haal ik maar 22 in. Ja, dat is niet goed genoeg. Want ik moet elite houden. Dus ik ga mijn best doen, mensen. Misschien omdat ik nu een keer slecht begin, dat ik daarna beter ga. Ja, het is ook zin. Ik heb meer schoten. Ja, dat was ook gewoon, ik had het gewoon moeten winnen. Maar ja, ik heb gewoon zo'n beetje herpes. In ieder geval, ik hoop jullie deze video leuk vonden. Wil je morgen dan mijn laatste potje zien waarin ik dan toch Elite 2 ga halen? Want Elite 1 kan niet meer. Want ik zweer het je, ik ben nu wat minder begonnen, weet je wel. Maar dat betekent dan gewoon dat ik straks hem ga winnen. Ik voel het. In ieder geval, mensen, ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Wil je meer van je kan, klik op hier of hier. Wil je me abonneren, kan ook klik aan hier. Dan zie ik je bij de volgende video. Dus blijf je wel met de volgende keer. Doei. Later.